In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op pad met het jongste tweede Kamerlid ooit. Haptamu de Hoop. Hier neemt bij mij naar het Wommels van zijn jeugd. Wie beziek je de lokale keertsclub Ik wil altijd winnen. Altijd winnen. en wie hebben Biet in de jittende Rijn. Het is net te lullen en een grutten. Dit is een hele mooie. Headed down south to the land of the pines. I'm thumbing my way. Ik ben onderwijs naar Wommels voor een bijzonder treffen met het jongste tweede Kamerlid ooit. De Frieske politicus Haptamu de Hoop. I made it down the coast in 17. Wie haar oorsprutsen bij zijn adellijk hoes. Direct buiten het dorp. Een pleats waar hij als papa vanuit Ethiopië terecht kwam. The wind and the rain rock. Hey, Tamme. Goedemorgen. Nou, daar is het mooiste waar we uitzocht, jongen. Ik haal Hey, het wat allermooiste lekker. waar uit staan. Viswaar. Ja, Tinnedoos. Ja, dat wel. Dat wel. Waar winnen we? Ja, op een zuidhoekje in Wommels. De workerij van mijn ouders. Mijn huid hier een melkveehouderij. Maar ongeveer 50 kei en 80 tot 100 skiep. Dus ja, hartstikke leuk. En natuurlijk hier opgroeid op een plakje met altijd alles cool. Dus al mijn vriendjes vond ik altijd bij mij thuis badje, want hij mocht een heel soort. Ja, dat is heerlijk. Hoe rond is die erom? Wat is die er al hier? Nou ja, we winnen hier onder het roendraven, door de weilanden heen, maar de hoen, ja, het is gewoon een badje. En ja, als je midden in het dorp bent, dan heb je wat minder rond om te badje. En hier kon je mal smarig worden, je kon alles doen, zeg maar. Dus Ja. heerlijk om hier op te groeien. Opgegroeid tussen de kei en de skier. Ja. Wie is eigenlijk een beetje een boerke? Hoe is dat? Nee, Nee? dat net echt. Nee? Dus ik ging wel mooi met mijn huid, mooi de stal in, er stond een molkenwaard. En ik vond vroeger de lammerij wel leuk. Dus ja, als er dan in februari, maart lampjes kwamen, Bijzonder. dan weer dat wel bijzonder. En die mocht ik dan mooi het flesje drinken. Ja, weet je, dat soort dingetjes ben wel leuk. Maar ik heb nooit de ambitie gewoon een boer te worden. Nee, of zo. Nee. I took the train up from Illinois. I was following through. Haptamu en ik trotseren in de Rijn en gaan naar het dorpscentrum van Wommels. Zullen we hier het spul opbouwen? Helemaal goed, jong. Wie ziek je een stek langs de Boalsterveert, we hebben gauw uw paraplu opzetten. Nou, ik klap de stoeltjes al verst even uit, Tamme. En wanneer we droeg zitten en uw viskar kleermaken ha, gaan we waarom naar de jeugd van Haptamu in Wommels. Die het op een bijzondere wijze begon. Hey, dat best eigenlijk op een heel bijzondere manier wist hoe die leven begon, hè? Ja, ik ben geboren in Ethiopië. En toen ik een week als 4 jaar oud was, toen ben ik te Vondelinglaan in een cafeetje in Haatsteed van het plak waar ik ben in Addis Ababa. Ja. Trom in een biologische mem. Nou ja, toen zei het klinkt heel raar. Toen zij koffie bestelde, draaide zij zich om en is zij net weer omkamer en lag ik op het bar. En toen had 2 politieagenten mij bij het dichtstbijzijnde weeshuis gebracht. En daar had ze een aantal maand op mijn post en toen ben ik adopteren en in Wommelsalon kwam. En toen bist toen 8 maanden oud was die er te wonen kwam in Wommels? Ja. En hoe wie het om hier op te groeien in Wommels? Ja, eigenlijk wel heerlijk. Dus ik heb denk ik het geluk dat ik Frieske ouders had. Dus ik spruts van jongens of Fries. En dan wist ik heel gauw onderdeel van de mierskip hier. Dus ik denk dat dat mijn voordeel west is. Maar ik heb een superjeugd gewoon. Je voetbalt, keert, alle vrijheid, soort vrienden die nog steeds mijn maten binnen. Dus ja, ik heb eigenlijk nooit wat te klooien houden. En toen bist nog een keer waarom best naar Ethiopië, net? Ja, in 2000 een jongetje. Toen we mijn ouders 24 getrouwd. En ik, in het weeshuis waarom werd ik West bin. Ja. En het was heel bijzonder. Op een gegeven moment gingen ze daar een heel groot boek. Het lieke haast ons Sinterklaasboek, zat ik. En daarin stonden alle banden die het adopteerd werden. En ik. Maar op mijn bladzijde stond denk ik 25 namen. En van meer dan de helft stond een kruiske. Wat zo alleen weer. Ja, en als dat dan sjost, dan realiseer je wel hoeveel geluk je op je handen hebt. En dat was voor mij gewoon een kantelpunt dat ik denk, ik moet wat meer het geluk doen. En een stukje wederkerigheid van de meesten niet ik wat voor mij die in had. En toen dacht ik wel echt, ik wil de landelijke politiek in. Ik ga nou echt bieden. Ja, nou haast er Hey. een voorentje. Nou met netje, ja, daar komt het.
Maar is een blank voorentje. Als ik een ruisvorentje, lijkt het er heel wat op. Ja. Maar die had het bekje naar boven staan. Die had zijn voedsel heel eigenlijk van het wateroppervlakte af. Ja. En deze wat meer van de boeien en tussen het wateroppervlakte en de boeien heen. Oké. We laten hem zwemmen. Ja, gooi maar gauw weer om. Ja, nou dat gaat mijn vriend weer. Dat gaat dat. Later. Mooi. Oh man, give me endless time. Never let these ties separate. Het regent heel hard, dus we hellen de angels in en rennen naar het keertveld van KF Wommels. Het plak werd Haptamoe in zijn jeugd fanatiek en op hoog niveau keertste. Gold ties and companions. Just sitting on the fence. We zijn bij de keertsvereniging, maar ja, daar ben je net samen. Wat is dit voor plak voor jou? Nou ja, het is simmers in dit het plak werd een heel soort gebeurd. Ik moet zeggen, in mijn dorp, Wommels is keertsen de simmer bezigheid. Hier kom je ook zien, hier ga je lopen ook, je spotten ook hoor. Het is van onze mierskip, ja, is gewoon heel wichtig. Ja. Ja, hè? Ja. En is dit voor jou specifiek? Is dit een bijzonder plak voor jou? Is die groot worden? Nou, ja, toch wel. Ik ben sowieso gek op sport. Dus ik voetbal. Maar het keert, er zit iets omheen. Het is een gevoel. Ja, dat is gewoon bijzonder. En ik ga zelf van Wommels bijvoorbeeld 2 keer dan de Freulenkeertse mooien. Oh. Ja, dat is dat je dan van je dorp uitkomt mooien. En dan zit je op dat keertveld met duizenden mensen niet naar je joggen. Ja, dat is wel cool, hè? Dat is echt wel mooi. Ja. En dat speelt ze. Ja, ik hou er wel van. Ja. Zie nog een keer een mooie foto. Nou ja, grappig. Als je, misschien wist het nog wel. Ik weet niet hoe lang is dit alleen. Dit zal minstens Nou, 15. Dit is wel goed. 14, 15 jaar, zeker. Ja, Ja. ja. Volgens mij, ik denk dat dit een federatiewedstrijd wie. Ja, oké. Ik denk dat ik toen pupil of squaljongen weer, dus dan ben je een eerst zien in of tol weer. Ja, de krans. Een lekkere kriebelgevoel in de nek. Wat wist je van jonkje? Ja, poeh. Een snotneus die het sporten het leukste vond wat er weer. Ja, ik wil altijd winnen. Altijd winnen. Ja. Ik zag veel. Want ik verleer, dan kon ik de linde wel uitskoppen en mijn blokjes gooien. En dan wie ik net de leukste, zeg maar. Maar ja, hier de krans en dan heb je een brede glimlach, hè. Ja, mooie plaat. Ja. Het liep het net droeg te worden in Wommels. Dus we gaan weer rond naar uw visplak. Om daar verder te visken en te praten over Haptamoes politieke carrière. Die startte op zijn jorntje. En een debatjerien, dat zie je er al betierd in. Het debat vieren lijkt me best wel een hele opgave. En dat net er samen in zit. Hoe has dat zo leert? Ja, ik weet het. Ik ga altijd... mijn bek had altijd wel op een goede plak zetten, zeg Ja, maar. ja. Dus ik kan me altijd wel aardig verwurgen. En ja, op een gegeven moment had ik natuurlijk het klokhuis gepresenteerd. En dan leer je wel om hele ingewikkelde dingen op zo'n makkelijk mogelijk manier te vertellen. Dus dat helpt mij wel heel erg in de politiek. Ja, hè? En ik vind het gewoon heel erg leuk om in discussie te gaan met mensen. En ik net per se om je eigen geliefd te hebben, maar gewoon om je te verplaatsen in oren die wat oors die vinden en dan ergens uit te komen ook, hoor. Dat is probleem. Ja, het is een snoeken, zit je. Ja, Ja, en dat vind ik wel het mooie van mijn vak. Ja. Dat uiteindelijk moet je het ook wat van. Ja. Wij leven gewoon in een land waar niemand de absolute meerderheid heeft. En je moet toch proberen om er uit te komen. ja. En ik heb begrepen dat je toch een keer Geert Wilders spelen hast. Klopt, ja. Hoe ging dat? Ja, wij hier dus ik zie het op de RSG Magister Alfinus in Snits op de middelbare Squallen. Ja. En in Havo Fjouwer weer er een squaldebat. En dan mocht elke klas een politieke partij wezen. En onze klas was als laatste onder beurt in die week. Dus we net z'n volle partijen meer door. En toen wien wij de PVV. Nou, dan kun je die ambitie vaststellen, maar mijn achtergrond dat ik dat net vol slaan en steun. Nee. Maar toen dacht ik, ja, ik ken 2 dingen van. Of ik in heel negatieve doorwezen, of ik me echt verplaatsen in nou ja, de standpunten van die partijen. Ja. En ik ging er wat van mooi zien. En Ja. toen ben ik met een grote witte pruk naar het squaldebat gegaan. En toen heb ik eigenlijk Geert Wilders nooit spelen en debatteerd. En ja, het ging me eigenlijk best wel goed aan. En het meest gekke weer nog, ik won dat debat. Dus ik won het squaldebat als Geert Wilders van de PVV. Prachtig. En toen ben ik daar terug, wel verliefd raken eigenlijk op het debatteren en Ja, in hè? discussie gaan met elkaar. En toen ik bij de debatclub kwam, dus eigenlijk dankzij Geert Wilders zit ik nu in het orkest. Ja, dat is te grappig. Ja, machtig. Machtig. Justin Tanger? Ja, dat was beet. Ja. Ja. Ja.
Ja. Je haast bij Biet hebt dan moet. Het is net een leeuwen en een grutten. Dit is een hele mooie. Likt. Daar komt er. Dit is weer een Deze orensoort. is mooi. Ja, dit- Zo. Dit is een koolblij. Lijkt het wat een brazem, een jonge brazem. Brazem kun je ook grut worden. Koolblij wat minder grut. Mooi. Mooi visje, hè? Ja. Nou, daar gaat er weg. Waar is de shit? In je twaar. En hij zwemt weg. Nou, uw laatste vangst die zwemt weg. Ja. Volgens mij een prachtige dag. Het waar weer wat minder, maar Ik vind het wel mooi best. we gaan naar de houtkachel. Hey, dankjewel joh. Heel bedankt. Na je week in Biet. Femke Kok. Zie neemt dus mooi naar haar naar Beets. Goeie.